Ja, en hij rivaleert. Applaus voor onze voorzitter. Bedankt. Dankjewel Johannes. Allemaal lekker in het zonnetje zou ik zeggen. We hebben de Westpier al, Wim. Even kijken naar Bente Vlas, dat ging zo net te water. Maar ook Bij de famkes doet Bente Vlas het heel aardig, maar 14 meter 44. De derde plak in de finale. Fabienne Overbeek docht het nog beter. Haar 14 meter 80 is de lerende oorstand op dat stuit. Sigrid Bokma maakt haar nog plaatsen voor de finale. Maar dat docht ze maar haar derde sprong. 14 meter 82 en op het nipperke dus als nummer 1. Bij de jongens komt Hessel Haastra van het Heidenskip daar, 16 meter 69. Gaat hier denk ik goed als de eerste en de beste. Ja, mooi gedaan hier voor Hessel Haastra. Ja. En we gaan kijken naar Jarig Wienstra docht het justjes beter. Centimeter en 4 centimeter. Verder moet, kan hij voorbij de 17 meter. Ja, dat doet hij. Ja, mooie sprong hier voor jarig Wienstra. Dat lijkt volgens mij net niet. Maar de grote man is Reinier Overbeek. Zien centimeter 94 is goed voor het eerste plak in de finale. Bijzonder effectieve grote laatste slag. Laat hij zien dat hij bezig is om zijn voorsprong uit te bouwen. En om even het geheugen op te frissen, de meeste mensen bereiden zich. Bij de junioren een verrassing. Regerend Fries kampioen Jan Teerde Nauta. 2 keer boeken de sector en 1 keer wierd en hij mist de finale. Dan is het over dit NK voor Jan Teerde Nauta, die de Friese titel is in dit seizoen. Paul van Meijeren docht het beter. Die komt daar 16 meter 47 en plaatst hem als derde. Met de vesting komt het nog toe. De eerste bij de junioren die over die 16 meter heen gaan. Ricardo Fay, die docht het nog beter. In zijn allereerste sprong komt hij tot 18 meter 72 en gaat dus strak onder leiding. Freek Kramer komt de tekst in de buurt. Bij zijn 18 meter 28 gaat hij als nummer 2 de finale in. Bij de vrouwen zet Dimfie van Rooyen direct de toon. Zij iepert mij 15 meter 34. Dat ze nu echt overtuigend de leiding in handen hebben in de wedstrijd. Het balletje kan verlegd worden en de leidende afstand wordt met minstens een meter verlegd. Klaske Nauta maakt haar nog plaatsen en het slag het haar in de derde sprong. 14 meter 67. En ik Marit van der Wal maakt het op het laatst nog opredden. Zij komt daar 15 meter 24 als nummer 2 de finale binnen. Iets wat moeizaam, doe het niet verkeerd natuurlijk, maar dat maakt niet uit. Als je het doet, doe je het goed. Maar het doet dat, gaat hij voorbij de 15 meter, dan pakt hij de tweede plaats. Bij de senioren jouwt Sietse Bokma zijn seizoen nog meer glans. Hij pleest hem als eerste voor de finale met 19 meter 44. Hier bij de senioren, hij zit in de eerste groep. Dus hij zou er neer moeten zetten. Kijk, en die stelt zich een prima voorsprong heen. De topklassers met Theo Hopma doen het nog beter. Hopma iepent zelfs met 20 meter 24 en pakt de leiding. Nat Bronsma is nog beter op dreef. Hij komt tot 20 meter 41 en neemt de leidende positie oer. Hollands kopman Jacco de Groot had meer moeite om hem te plaatsen. Zijn 18 meter 98 is een 5e plekje voor eerst. Maar ja, 18 meter 91, dat is natuurlijk de klopafstand. Bart Helmholt bouwt het mooi op. In zijn derde sprong komt hij tot 19 meter 80. Goed voor het derde plak. Maar zit in ieder geval lekker
wedstrijd. Mee in de finale. Orne Galema maakt hem nog plaatsen. Hij wipt Jacco de Groot uit de finale met zijn 19 meter 39 en komt als vierde op de lijst te staan. Bij de 19 meter, ja, hij deed het wel. En daarmee komt hij de finale binnen. Maar Jacco de Groot had nog één kans, zijn laatste sprong. Hij is regerend Nederlands kampioen, maar komt boeten de sector en is dus hier zijn titel kwijt. Die finale als vijfde. Zijn tijdperk is bijna afgelopen, maar nog niet helemaal. Bart Helmond 1980. En de finale, iedereen dus nog 2 sprongen te gaan om die allerverste afstand in te zetten. In de finale bij de Famkes verloor het niet. En dat betekent dat Sigrid Bokma eerste blijft en haar allereerste Nederlandse titel pakt bij de Famkes. 14 meter 82. Ja, ik hier net maatje finale, dus toen nam eerst een beetje, ja, met eerst maar hoe die, ik geloof dat toen de drempel weer treedje in 79 of zo. Toen dacht ik, ja, meer van, nou, dan moet ik eerst maar hoe heen. En toen kwam ik heel dicht bij het baltje en toen dacht ik, nou, toen jij ik dus dat 12 centimeter verder wie, ja, dan steen je op je eerste. En doe bleust eerste en dat betekent die eerste nationale titel bij de Famkes. Ja, echt geweldig. Bij de jongens is Reinier Overbeek een klasse apart. Hij wordt de terjochtenkampioen met die centimeter en 94 centimeter. Voor het eerst is er in de familie Overbeek een Nederlands kampioen. Ricardo Fay pakt zijn tweede Nederlandse titel. Hij wint met 18,72 meter. Want hij wordt hier Nederlands kampioen bij de junioren. Bij de vrouwen is het spannend. Alle drie kennen ze over de vierste afstand. Klaske Nauta pakt de verliezen hier nog de Nederlandse titel, maar wordt hier ontroond. 14,75 is het derde plak. Bij de senioren zit Marit van der Wal komt weer over de 15 meter. is sprong goed. Krijgt goede tijd. Krijgt goede tijd. Maar er hier meer in zitten. Zij mist goud op 11 centimeter. En met die uitsprongen redt ze inderdaad niet onder de 15,35 voorbij te gaan. En daarmee wordt Marit van der Wal tweede. En dus is de titel voor Dimfie van Rooyen uit Harmelo. Zij wint met 15,34 meter. Haar vierde titel. Bijzonder jammer, maar wat een dreiging. Nederlands kampioen met 15,35 meter. Dimfie van Rooyen. En voorgaan in die eerste finale sprong. De seniorenfinale wie is zelden zo spannend als hier in Griepsjerk. Alle 5 Friese finalisten kennen oer die 20,41 van Nat Bransma. Orne Galema verbetert hem in zijn eerste sprong naar 19,68 meter. Nog één sprong te gaan. 21 meter is ook te doen. Bart Helmholt met vol onder de bak. Veel kracht moet daarvoor. De inspanning wordt daarvoor gevergd. 2041 is te doen. Je komt maar wel. Het komt uit de tjennen. En dan? Hoe vier is het? Is die verder? Nou, ik denk van net. Het ongelooflijke gebeurt. Exact 20,41 meter. Precies lieke vier als Brandsma. Nog neer vertoond. Maar Bart zijn tweede afstand is verder als Nart. 1980 om 1958. En dus hebben we een nieuwe koprenner. De volgende liep was nog zo'n sprongen. Dus niet is wis. Nat Bransma moet nou dus 19,81 meter lepen om de koppositie weer uit te nemen. Bij de senioren zit goed in de stad. Zit heel goed in de stad. Hij gaat boeten de sector. Nog één kans oer. Orne Galema, regerend Fries kampioen, de man in vorm, met zijn allerlaatste NK-sprong. Maar het gaat helemaal mis. Het is rustig, maar hij mist volledig. En dat is natuurlijk wel heel erg zonde voor Orne Galema. Orne zou wel even in het zonnet willen staan. Zodat je inderdaad even dat applaus van alle mensen kunt krijgen. Maar we staan nog uit voor Orne Galema. Hij is 2 keer het seniorenklassement winnen, de nationale competitie, 2 keer Fries kampioen bij de senioren 2015 en 2016 en de Nederlandse titel in 2012. Hij neemt afscheid en gaat naar Nieuw-Zeeland. En hij heeft het verdiend.
Wat ganger krijgt mis? Ja, net te volle, maar toch te volle. En ja, die laatste sprong, ik miste die stok volledig. Maar en heel veel mensen vragen wat ganger mis, maar ja, dat doe ik. Maar ik weet het net, ik greep een finale balans. Ik denk een beetje uit balans, maar uitzet. Ja, en die stok stiet natuurlijk een heel lang uit de hand. Ik kan hem heel lang zetten. En ja, ik greep er een volledige balans. Ik zit er nog correct in aan, dus die vinger weer goed shock. En hij komt in het water en ik heb geen idee wat Bob en onder is. Nou, op een gegeven moment viel ik een bodem, dus ik ging met de andere kant op. En ja, dan weet je wel, dan zit het erop. Dus dat is, ja, dat is wel jammer. Bart Helmholtz weet dat 2041 nog lang net wis is voor de titel. En wil graag richting 21 meter. Hier komt Bart Helmholtz. Kan er nog iets bij? Kan er nog iets bij voor Bart Helmholtz? Het gaat te veel uit de richting. Er kan niet iets bij. Maar dat slag het net. En dus volg je de langste minuten uit zijn carrière. En Tevens Hopma, wat zij gaan doen. Hier komt Tevens Hopma bij de senioren. Tevens Hopma bij de senioren. Tevens Hopma had een superdij, maar komt net verder. Hopma pakt uiteindelijk brons. Nog steeds daar op plek 1. Nat Brandsma. Die zal het allemaal hier laten zien. Nat Brandsma weet als geen ander dat hij voorbij die 20 meter 41. De enige die Bart van zijn zonde NK-titel aanhouden kan, is zijn trainingsmaat Nart Brandsma. Jongetje 81 is genoeg voor zijn tweede NK-titel. De dreiging is er, maar hij komt boeten de sector. In zijn laatste jaar. Zilver van Brandsma en dus had Helmholtz zijn dream aanskiën met de nationale titel in Griepskerk. Hij wint hier de Nederlandse titel. En geeft hem een staande ovatie. Hij neemt hier een afscheid. Heel aardig met de Nederlandse titel hier. 7 keer NW kampioen, 9 keer Fries kampioen, 7 keer of 8 keer weer Nederlands kampioen. 23 grote titels in totaal. De eerste persoon die voorbij de 20 en 21 meter ging. En natuurlijk de Nederlandse recordhouder met 21 meter 64. Eerder een mooiere manier om de carrière af te sluiten. Ja, dat had ik al weer op waarom toch natuurlijk. Mijn 12 meter weer mooier geweest. Maar om samen met een eigen teamgenoot het zo spannend te maken is ook wel heel erg leuk. Absurd, hè? Want Nart Brandsma springt 2041, Do Ek. Die tweede afstand wie vreemd genoeg verder, wil hij gemiddeld verder springt. Maar oh, wat moest lang wachten. Ja, vooral die 2 laatste sprongen, dat is verschrikkelijk. Theo Schoen natuurlijk ook nog gewoon, hè. En toen hoorde Nart maar 80 en ik de laatste finale sprong verprutst ik hem zelf door een misslag bovenin. En ik ging nog wel redelijk scheef, maar met wat voor meer ik die pakt hier, dan springt ze nog een 2020 en dan lijst het dan nog een beetje druk op, maar 40 centimeter meer. Ja, en dan gaat Ferrari, dat mag zo lang wachten, dat is helemaal niks. Ja, als die een carrière weer omhelst, doe best ooit een keer kampioen van Nederlands kampioen. Maar 1 centimeter verschil, nou ex-equo. En toen zie ik op knibbeltjes in het samenbed, maar dat ik wist dat ik het een centimeter hier, dat het heel krap zou worden. En ik ben er nou eigenlijk van overtuigd dat ik hem net hier, want ik lag achter het baltje. En als hij een crack vreest, ik crack voor de finale het baltje weer op Nijdel. En ik denk, nou die man goed leven. Dus, maar om dan ex-eco, ja, dat gaat toch nergens over. En dat heb ik nog maar die jongen was de hele winter met traind had. Dat is toch de hele winter samen bezig geweest, lekker fanatiek traind. En Nart liet dat gelukkig helemaal zien dit hier. Ja, en om dan samen finale te springen. Zo te zien van Bart. En ook voor Arend, die de coach was van Bart Helmholtz. Ze staan er beide op. Voor hem dus dit cadeau. De felicitaties en de bedankjes dus aan hen.